welkom in mijn eerste klas coupé, wat inricht als restauratie. Zo is ze een plak in de comfortabele fauteuil uit de jaren 60. Ja, wat ga je om het rijden? Ik weet het eigenlijk niet. Ik ben er maar bijna. En het rijden heb ik altijd boeit. En dat is nooit doorgegaan. En de laatste dimensie die ik ontdekte, dat is het eten in het rijden. Vandaar dat ik er ook te van maak. En ik jou wat aanbieden. We hebben hier lekkere dingen staan. Bijvoorbeeld een Ricard tomaat. En als je wat eten wil, dan hebben we het menu du jour. Assiette crudité, filet de saumon of een dessert. Jo, is het maar. Dit is het worden. We hebben in elk geval op de eerste klas 12. En een restauratietafel. En dat is wel leuk om dat aan te klaaien. En dan kan je ook nog eens een keer een beetje noffelijk zitten met een glaasje wijn. Om naar je rieden draadje te zien, dat het ooit over je komt. Maar je zit hier wel eens te ontspannen? Ik zit hier wel eens te ontspannen. Dan zit ik hier in mijn zonde te overdenken. Ik ga hier ook wel eens een keer eten, of simpel eten met mijn dochter. Dat we het even naar boven schouten en dat we in de restauratie zitten gewoon eten. Ik ben gek van die treinen en zo. Maar er zijn heel veel mensen die binnen gek van. Wat is nou de charme ervan? Ik weet het niet. Daar ben zoveel invalshoeken. Er zijn mensen die alleen nog lietse modeltjes leuk vinden. Of mensen die grotere wat hebben. Die te met de rotatuur rijden. En ja, het is ook net altijd stoom. Dan ben ik ben helemaal gek van diesel en elektrisch. De details lezen voor elk werkwoord. Waar ik altijd van gecharmeerd ben, de mooie combinatie van een goede lok met de bijpassende rijtuigen. In combinaties zat ze werkelijk rijden. In combinatie met lekker eten. Maar lekker eten, ja. Dat is natuurlijk de basisgedachte, lekker eten. Dat is nooit uit te halen.